Dankjewel, Hugo Jan. Nou, allereerst welkom allemaal. Nou, Zipconomy en Werf en dank voor de uitnodiging en dat wij hier vandaag aanwezig mogen zijn vanuit Ace Talent Solutions. Nou, vooraf heb ik al een blik gekregen op de mogelijke deelnemers van vandaag. Volgens mij heb ik het idee dat we zowel mensen hebben vanuit Noord-Nederland, Zuid-Nederland, het Oosten, het Westen. Wellicht kan iemand eens laten horen waar hij of zij vandaan komt. Maar het is leuk om te zien dat er vanuit heel Nederland mensen zich geïnteresseerd hebben voor dit webinar. Nou, de titel zegt het al. Wij gaan vandaag jullie meenemen in de stelling. Niet de contractvorm is leidend, maar de beschikbare kandidaat. En dit is gebaseerd op de praktijk. Ik zelf ben nu ongeveer 15 jaar werkzaam in recruitment. De laatste 5 jaar ben ik in solutions gegroeid, waarin wij praten over de terminologie MSP, RPO en brokeroplossingen. En waar ik jullie vandaag in meeneem is vooral de ervaring die ik de laatste jaren heb opgedaan en de informatie en de kennis en de gesprekken die ik met klanten voer op dit moment, waarin dit thema steeds actueler aan het worden is. Nou, even heel kort nog iets over ons. Dat is echt even een snapshot. De reden dat ik dat even doe is om jullie ook een goed beeld te geven van wie wij zijn. Maar dit zal ook later in de presentatie terugkomen. Waarin ik even belangrijk vind om toe te lichten wat voor oplossingen er op dit moment in de markt zijn. En welke oplossingen op dit moment in Nederland worden toegepast. Nou, heel kort even over ons. Hees, dus een wereldwijde recruitment partner, opgebouwd uit een drietal pijlers. Hees Recruitment Experts, verantwoordelijk voor tijdelijk interim, assessment en development, vaste vacatures. Dus eigenlijk het hele holistische spectrum waar je mee te maken hebt op het moment als je denkt over het werven, het selecteren van mensen. Dit wordt ondersteund door een solution tak waar ik werkzaam voor ben. En we hebben ook onze eigen technologie in huis, maar werken ook met veel andere technologieën, waaronder in Nederland. Ik weet dat er aardig wat recruitment mensen op dit moment luisteren. We werken ook bijvoorbeeld met Connexus, om je een voorbeeld te geven. Nou, kort nog even over Nederland. 200 medewerkers, we hebben een drietal labels dus. En een 15 specialismen en wij behoren tot de top 3 in outsourced solutions partners in Nederland. We hebben op dit moment zo'n 12 programma's lopen in Nederland. Je ziet hier een slide met ons serviceoverzicht. Dat wil ik even heel kort toelichten. Zoals je ziet zijn er allerlei outsourced oplossingen in de markt, waaronder RPO, MSP. En daaronder heb je blended workforce. En vandaag zal ik veel opzoomen op het groene blokje blended workforce. Je ziet daaronder ook nog total workforce management staan. Maar zoals je ziet, zie je een oranje blokje staan en daar staat statement of work. En wij zien in de markt op dit moment nog in Nederland dat er nauwelijks of bijna geen bedrijven zijn die grip hebben op het SOW-stuk. Dus formeel praten we in Nederland ook nog niet over total workforce oplossingen. Maar er zijn in Nederland wel al blended workforce oplossingen. En daar wil ik vandaag met jullie verder op inzoomen. Allereerst wil ik jullie even meenemen in de marktontwikkelingen. Er zit hier aardig wat ervaring aan de andere kant van de lijn. Maar toch wil ik jullie eventjes dit als beeld meegeven richting de praktijk die ik zo meteen met jullie ga delen. Wij zien op dit moment natuurlijk allemaal een hoop arbeidstrends ontstaan in de markt. Vandaag zijn ook weer de cijfers bekend geworden van het UWV, waarin het UWV aangeeft dat er in bepaalde vakgebieden, waaronder ook IT, steeds grotere krapte ontstaat op de Nederlandse arbeidsmarkt. Ja, wij noemen dat dan een groeiende skill gap die ontstaan is tussen het aanbod van talent en de vraag. Nou, je zou je kunnen zeggen dat de war for talent op dit moment dus ook weer
op de agenda staat binnen veel organisaties. Maar daaronderliggend is er ook iets gebeurd de afgelopen 5 jaar. Nou, eigenlijk al de afgelopen 10 jaar. Wij zien allemaal in Nederland dat die flexibilisering steeds meer een feit aan het worden is. Dat komt door de globalisering, maar dat komt ook door het toename van maatschappelijke ontwikkelingen, waar wij niet verder op in zullen zoomen. Maar het feit is dat er steeds meer ZZP'ers zijn, steeds meer mensen met een flexcontract. Afgelopen zondag was er nog op het geloof op Nieuwsuur een mooi item over vast en flex. Wellicht heb je het gekeken, waarin aangegeven werd ook de laatste feiten dat op dit moment 38% van de Nederlandse arbeidsbevolking een flexibel contract heeft. 38%. En dat is de afgelopen jaren dus met grote procenten gegroeid. Daarmee kunnen we toch wel zeggen dat flexibilisering een feit is. En dit heeft ook grote impact op hoe organisaties in de toekomst hun mensen zullen moeten gaan werven. Hoe ze continuïteit moeten gaan borgen in hun organisatie. Verder hebben we natuurlijk te maken met globalisering. Ja, zeker in het veld waar Hees werkzaam is. Wij werken veel met grote internationale bedrijven. Hun speelveld is niet alleen Nederland, maar de hele wereld. En ja, we merken steeds vaker, en ook in de gesprekken die we hebben met vooral tegenwoordig ook gelukkig veel HR-directors, dat het juiste talent steeds centraler komt te staan. En daar bedoelen ze mee dat de arbeidsvorm steeds meer een formaliteit aan het worden is. Je hoort gewoon in de markt, en wij ervaren dat ook in de praktijk, dat vast en flex steeds dichter bij elkaar komt. Wellicht herkennen jullie dat ook in jullie dagelijkse praktijk, dat jullie te maken hebben dat het steeds dichter bij elkaar komt te liggen en dat er steeds vaker ook niet meer direct gekeken wordt naar ja, wat voor contractvorm heeft iemand, maar veel meer gekeken gaat worden naar wat voor competentie zoeken wij nu eigenlijk als organisatie. Nou, dat is dus eigenlijk de ontwikkeling, integratie van vast en flex waar wij het over hebben. En wij binnen Hees noemen dat dus optimaliseer je blended workforce. Zoals ik al in een tweetal sheets hiervoor heb aangegeven, zien wij in de markt dat vast en flex steeds meer samenkomt. Dus dat men niet meer in silo's werkt en zegt, nou, wij zoeken alleen maar een vaste kandidaat of we zoeken alleen maar een flexibele kandidaat. Nee, wij zoeken een talent. Daarin stellen wij competenties centraal. Dus recruitment wordt steeds meer een strategische driver binnen de directie. De oplossingen die wij nu ook aan het shapen zijn in Nederland, en ik moet zeggen dat die op dit moment vooral plaatsvinden in de regio Eindhoven, wel bekend als Brainport, waarin recruitment steeds meer als strategische driver binnen de directie plaatsneemt. Waarin wordt gekeken, vooral vanuit het ownership van HR, hoe gaan wij denken over vast en flex? Nou, eigenlijk denken we niet meer over vast en flex. Wij denken alleen nog maar over competenties. Dus je ziet dat er een centralisatie aan het ontstaan is van vast en flex. Men gaat nadenken over one-stop-shop voor talent. En wat ik al zei, de competentie staat centraal. En het zijn eigenlijk hieronder, zie je een aantal blauwe blokken staan op deze slide. Hè? Men wil toegang tot talent. Daarbij wil men ook kostenbesparing. Een flexibele workforce, one-stop shopping, maximale ontzorging, duurzaamheid, focus op compliance. Dus je ziet eigenlijk zaken die ook al speelden in de flexibele workforce, die al gemanaged werden vanuit een MSP-achtige oplossing, die zie je nu integreren ook samen tot de blended solutions. Dus de APO en MSP-oplossingen worden meer naar elkaar gebracht. Deze slide heb ik eventjes heel kort erin gedaan. Deze komt van SIA. Nou, vanochtend hebben jullie al een presentatie gehad van Pieter. De contingent workforce models, de maturity levels. Het enige wat ik even wil vragen en een opmerking wil plaatsen is om even naar de roze blokjes te kijken aan de linkerkant van je sheet. En als je kijkt, dit is zeg maar de fases die we doorlopen in volwassenheid van workforce. Zie je dat we van een supply driven, dus een aanbod gedreven organisaties, we herkennen dat nog
allemaal 10 jaar, 15 jaar geleden, dat er vooral alleen maar cv's werden doorgestuurd. Men werd de vraag vooraf werd niet altijd helder gedefinieerd of er werd alleen maar in silo's gedacht. Gaan we steeds meer richting een demand-driven organisatie. Dus we gaan 180 graden draaien. De business komt in de lead, HR wordt de strategische partner, HR business partner wordt het gezicht naar de markt toe en we gaan nadenken over de vraag. De vraag staat centraal. Nu de praktijk, want daarvoor zitten wij vandaag. En ik ben blij dat er veel mensen aanwezig zijn die zelf ook werkzaam zijn als recruiter in de markt. Er zitten ook collega's aan de andere kant van de lijn. Nou, ik wil jullie even meenemen in de praktijk wat wij nu zien en de blended solutions. Wat dat betekent in de praktijk en hoe wij die nu op dit moment concreet invullen binnen een tweetal klanten in Nederland. En we zijn nu met een derde klant daarover in gesprek. Nou, hier op deze slide zie je de 6 stappen van Recruitment Process Model van Hays. Dit zijn de 6 stappen die wij in ons 50 jaar gedefinieerd hebben. Heel plat geslagen, of je nou vast, flex, tijdelijk, interim, een zzp'er, een detachant, een uitzendkracht zoekt. Eigenlijk doorlopen wij allemaal deze stappen. De IT-manager gaat nadenken dat hij iemand nodig heeft. Hij gaat plannen, het blauwe blokje. Vervolgens gaat hij werven. Hij gaat nadenken, nou wie moet ik inschakelen in de markt. Vervolgens gaat die partij, of hij zelf, gaat selecteren. De kandidaat gaat starten, onboarden. En vervolgens gaat de kandidaat werken. We gaan het beheren. En uiteindelijk gaat hij de organisatie weer verlaten. Nou, ik denk dat iedereen hier aan de andere kant dit wel herkent. Hè? Dit zijn gewoon heel plat de 6 stappen die wij allemaal doorlopen op het moment als wij iemand extern, vast of flex, binnen onze organisatie binnen gaan halen. Als we kijken naar blended, wil ik een aantal stappen eruit pakken vanuit die 6 stappen model die essentieel zijn en verder geïntegreerd raken op het moment als wij vast en flex samen gaan voeren. De eerste en de belangrijkste stap die wij zien in de markt en waar wij ook altijd over in gesprek zijn op strategisch niveau, is het planstuk. Je ziet dat organisaties er steeds meer na gaan denken van, ja, waar halen wij ons talent vandaan? De wereld, dat is onze concurrentie. We hebben schaarste op de arbeidsmarkt. Moeten wij nog wel in silo's gaan denken? Oftewel, hoe gaan wij nu talent binnenhalen? Dat is een strategisch vraagstuk. Dat is niet iets wat in de operatie bedacht moet worden. Maar dat is iets wat zeker in de top gedragen moet gaan worden om tot een blended solution te gaan komen. Vervolgens gaan we werven. Nou, er zit hier een hoop ervaring aan de andere kant. Wij weten allemaal, tegenwoordig is werven een heel ander vak geworden dan 10 jaar terug. En zeker in blended solutions wordt en ook al in andere traditionelere vormen zie je dat content steeds belangrijker wordt. Contentwerving, dat is de toekomst. En dat zie je ook dat wij dat heel concreet toepassen in onze blended models. Vooral als je praat over de blended models die wij nu hebben lopen binnen de high-tech, zie je gewoon dat deze mensen alleen maar geïnteresseerd raken om te gaan werken voor bedrijven op het moment als deze bedrijven ook waarde toevoegen in hun eigen arbeidsbeleving. Deze mensen zijn zo beperkt in de markt, dat zij ruime keuze hebben waar zij kunnen en willen gaan werken, dat content, beleving van het merk of het bedrijf, wat ze kunnen gaan doen, heel belangrijk is. Dus een vacature tekst, nee, dat gaat er niet te worden. Content, content, content. Verder wordt dit ondersteund door intelligente systemen. Nou, daar kennen wij allemaal wel wat voorbeelden van. Daar kom ik zo meteen nog eventjes op terug. Verder selecteren. Daarin komt blended en total workforce ook steeds meer tot elkaar. Dus wij gaan niet meer vast een flex en silo's plaatsen. Nee, het selecteren gebeurt vanuit talent pools. In die talent pools, daar zitten eigenlijk iedereen die eventueel geschikt of beschikbaar is om een functie in te gaan vullen binnen de desbetreffende organisatie.
Dus dat zijn vaste medewerkers, dat zijn flexibele medewerkers, dat zijn uitzendkrachten, dat zijn mensen van detacheringsbureaus. Daarin zijn die mensen gemapt op competentie. Dus de competenties staan daarin centraal. Vervolgens ga je naar beheren, want net zo belangrijk is, op het moment dat mensen binnen je organisatie zijn, is het zeker ook belangrijk om deze mensen vast te blijven houden binnen je organisatie. En dat noemen wij vooral duurzame inzetbaarheid. Vooral op strategisch niveau krijg je vaak de vraag terug vanuit HR-directors of andere senior level managers die aan mij terugkoppelen. Maurice, waar ik me zorgen om maak is vooral de continuïteitsborging, maar ook de kennisborging binnen mijn organisatie. Ik ben een groot voorstander om te werken met flex, maar ik maak me zorgen over het feit dat deze mensen ongelooflijk veel kennis en unieke vaardigheden opbouwen binnen mijn organisatie. Maar na een bepaalde periode gaan ze mijn organisatie verlaten. Soms krijg ik ook te horen, ja, dan gaan ze naar de concurrent. Ben ik daar wel zo blij mee? Nou, ik denk dat dat een feit is dat wij steeds meer naar een open economie gaan, een open source model. Maar dat het wel belangrijk is om deze mensen te blijven volgen. En eventueel deze mensen op een moment, als ze in een project werkzaam zijn geweest, eventueel door te kunnen gaan zetten binnen een ander project van jouw organisatie. Dat doen we ook ondersteund door mobiliteitsplatforms, die ook toegepast worden in blended models. Hier heb ik een voorbeeld bijvoorbeeld van competentiegedreven werven en selecteren. Als we dat er even uitnemen, werven en selecteren, zie je gewoon dat er steeds meer via gamification mensen geworven worden in de markt. Wat ik al zojuist aangaf, zijn wij vooral heel sterk gepositioneerd op dit moment binnen de IT en technology sector. Laat ik het anders stellen, je ziet vooral binnen deze sector, vanuit onze ervaring als Hays Talent Solutions, dat men daar op dit moment voorop loopt met blended solutions. Waarin men echte kandidaat centraal stelt en door middel van testen, vaardigheden, kennis en gedrag mensen gaat selecteren. Dus niet meer op cv. Motivatie, inspiratie. Mensen moeten gekoppeld worden aan brand engagement. Multiplatform, sociaal, business focused. Dus wij gaan echt naar een competentiegedreven werving en selecteren toe. En het maakt dus niet uit waar de kandidaat vandaan komt en welke contractvorm deze man of vrouw ambieert. Nee, de kandidaat staat centraal. En in deze markt is het dus ook steeds belangrijker om als organisatie dus ook te gaan onderscheiden in die grote wereld. En dat doe je door bijvoorbeeld door gamification. En volgens mij heeft de politie is nu op dit moment ook volop aan het zoeken om een ander voorbeeld te geven buiten de technologie sector naar digitale rechercheurs. En hoe doen ze dat? Dat doen ze door middel van een gamification aanpak. Dus ze proberen deze groep mensen, IT-specialisten, heel schaars zijn in de markt, proberen ze op deze wijze toch te interesseren voor een werkgever zoals de politie. Dus we zien het breed ontstaan in de markt. Verder, wat ik al aangaf, is het ook belangrijk om op het moment, als mensen binnen je organisatie zijn, deze te blijven beheren. Maar eerst nog even terug naar selecteren. Hier zie je een slide over talent pooling. Het is dus steeds belangrijker om vooraf ook te weten, waar zitten mijn talenten? En dat doen wij door middel van talent pools die wij opbouwen voor organisaties. Hier zie je een drietal schillen van een talentpool, waarin je ziet de extended talent, lage betrokkenheid bij de employer brand, wel een wekelijkse activiteit. Wij volgen deze mensen via allerlei intelligente systemen, maar is niet direct beschikbaar of staat open om voor de organisatie te komen werken. Verder hebben we qualified and asset talent. Dat is een pool van mensen die volledig geassessed zijn, die zijn al klaar. Die hebben bijvoorbeeld de gamification al doorlopen en die zijn klaar om een aanbod te doen. Die zijn positief beïnvloed en willen op korte termijn eventueel gaan werken voor de organisatie waarvoor wij een blended model hebben ingericht. En de laatste zijn de specialist senior niche talent. Dat zijn individuen die willen we inhuren op basis van research, een tracklist of skillset.
hiervoor, dat zijn echt hele unieke schaarse profielen die echt wel een bijzondere benadering nodig hebben. En daarin praat je ook veel meer over headhunting. En ik vind het wel belangrijk om bij deze slide even aan te geven dat eigenlijk als je dit ziet, talentpools worden ondersteund door veel technologie, maar eigenlijk staat hier de recruiter nog steeds 100% centraal. Ik loop nu al 15 jaar rond en ook de senior managers geven nu aan dat ze eigenlijk heel graag willen dat een zeer gekwalificeerde headhunter of recruiter aanwezig is om zo'n pool ook te kunnen managen. Men wil iemand hebben die verstand van zaken heeft en die vooral die twee binnenste skillen, qualified asset talent en specialist senior niche talent, kan beheren en kan selecteren. Dus dat die verstand heeft van wat er gezocht wordt binnen de organisatie. Nu de praktijk. Wellicht zijn jullie hier allemaal heel nieuwsgierig naar. Ik denk wat ik al aangaf aan het begin van deze presentatie. Zijn er nog niet zo heel veel blended models aanwezig in Nederland? Wij zijn een van de partijen die nu dus een tweetal models live hebben. Eentje zijn we nu aan het implementeren, de andere die loopt nu een jaar. En die wil ik eventjes als voorbeeld eruit gaan nemen. Amplion. Amplion is een high-tech organisatie in Nijmegen met een 3000 medewerkers die zich bezighoudt met het ontwikkelen van chips die gebruikt worden in, om het eventjes concreet te maken, in de zendmasten die jullie allemaal op flatgebouwen zien staan, die zorgen dat wij snel kunnen telefoneren. Oftewel, zij ondersteunen de 4G en in de toekomst de 5G technologie. Zij hebben als eerste, en we zijn met meerdere partijen binnen Brainport in gesprek, hebben de randvoorwaarden van klassieke inhuur helemaal losgelaten. Zij hebben gezegd tegen mij van, Maurice, wij zitten in een globale wereld waarin wij moeten concurreren vanuit China, Canada, Zuid-Afrika, noem maar op. Wij zoeken zeer specifieke mensen. Wij willen een andere manier hebben. Ik kreeg eigenlijk een directe quote vanuit HR en die laat ik je nu even zien. En dat was eigenlijk, deze quote was pakkend. Paul Eggenhuizen zei tegen mij, Maurice, hij zei eigenlijk letterlijk, quit the prep. Maurice, we moeten talent binnenhalen. That's it. Zo simpel is het. Maakt niet uit. Linksom, rechtsom, boven, onder, talent. Daar gaat het om. En jullie zijn de partner. En ik wil dat jullie dit voor ons gaan organiseren. Ik denk dat dit het pakkende quote is eigenlijk, waar het allemaal om draait. Waar we naartoe gaan. In blended solutions, dan wel in total workforce solutions. Talent. We moeten talent binnenhalen. That's it. Dus de kandidaat staat centraal. Paul gaf ons de opdracht. Hij zegt, Maurice, richt gewoon één desk in. En ik denk dat hier wel belangrijk even is om te benadrukken. Je ziet hier een HR-desk staan. Wij zien dus dat, vooral als je naar de integratie kijkt van Fast & Flex, dat HR steeds meer in de lead komt van Total Workforce Solutions. In het verleden, toen wij aan de onderkant van dat volwassenheidmodel zaten, zoals ik eerder heb laten zien met die twee roze blokken, zag je aan die supply gedreven kant dat vooral inkoop in de lead was. Zie je nu dat we richting die demand vraag opschuiven en je ziet steeds meer dat HR in de lead gaat komen. De gesprekken die wij ook voeren vanuit Hays Talent Solutions zijn steeds vaker met corporate HR managers en zelfs met de board die HR recruitment in hun portefeuille hebben gekregen. En vandaar ook dat ik denk dat ook een belangrijke driver moet zijn en een belangrijke keuze wanneer je naar een blended model gaat, dat je HR zeker aan boord moet hebben om dit te kunnen laten slagen. Maar even terug naar deze slide. Dus één desk voor HR en capaciteit. Hij zegt dus, we moeten talent binnenhalen. That's it, het maakt me niet uit. Temp uitzenden, professionals, inhuur, ZZP'er, geef het een naam. Recruitment, vaste functies, talent pools. Mensen die al ooit voor ons hebben gewerkt in China, Zuid-Afrika, Amerika, Canada, Zweden. Het maakt me niet uit. Wij willen gewoon de beste
man of vrouw altijd beschikbaar hebben, die beschikbaar is in de markt. En jullie moeten dat voor ons gaan organiseren. Nou, en dat is denk ik waar we naartoe gaan in de toekomst. Als je hoort wat we vandaag dus ook weer gehoord hebben vanuit het UWV, en wat we ook horen bij andere klanten, zie je gewoon dat steeds meer organisaties hierover nagaan. Maar dit betekent wel een enorme change van de manier zoals je moet gaan denken binnen je organisatie. Ik heb het nu eventjes heel plat voor jullie geslagen. En er zitten hier heel veel nuances achter, dat weten we allemaal. Maar dit is denk ik wel waar het naartoe gaat. Dit is recruitment anno 2017. En dit is waar we naartoe gaan richting 2020. Recruitment in the lead en één desk voor al onze capaciteitsvraagstukken. Even nog terug naar de case van Amplion. Wat ik al aangaf, zien wij vooral binnen de high-tech-industrie dat deze organisaties de lead nemen hierin. Wellicht zijn er ook andere organisaties, maar ik noem even deze als praktijkvoorbeeld. En de reden is de omgevingsfactoren waar zij zich nu in bevinden en waar zij dus de wakkerlichtpunten waar zij tegenaan lopen. Deze organisaties in Brainport Eindhoven, die zitten allemaal in een global competitie. Wat ik net al aangaf, hun werkveld is de wereld. Zij zitten in een sector waar je vooral te maken hebt met schaarste op de arbeidsmarkt. Ik wil wel even aangeven dat dat niet alleen is in de technology sector en in de IT sector. Vanochtend gaf het UWV ook aan dat je ook in andere sectoren, waaronder bijvoorbeeld de horeca en in de bouw, je ook krapte ziet. Tegenwoordig kan je ook geen loodgieter meer vinden of een andere timmerman die even een klusje kan doen aan je huis. Dus je ziet overal schaarste ontstaan. Maar goed, weer terug naar Amplion. Voor hun was snelheid is key. Verder, mensen willen gaan werken voor een organisatie omdat ze zich daarmee geïdentificeerd voelen. Zij willen een bepaalde functie oppakken omdat ze zich daarin kunnen groeien of omdat die organisatie op een bepaalde wijze bijdraagt aan maatschappelijke betrokkenheid. Dus employer branding is key. In die eerdere sheet zag je dat nog niet helemaal terug, maar dat is wel essentieel in de oplossing van een blended model. Campus recruitment. Projectgedreven organisatie. Nogmaals, wij zien vooral de eerste trend ontstaan in de high-end professional organisatie waarin ze te maken hebben met een global competitie. De oplossing is dus competentiegedreven werven en lean and mean inrichten. Dit is waar het naartoe gaat en dit is de boodschap, denk ik, die jullie allemaal morgen moeten meenemen naar jullie leidinggevende als zijnde van: willen jullie het verschil gaan maken als organisatie in de toekomst? Denk aan competenties en richt jezelf lean en mean in. Eigenlijk is de conclusie: waar gaan we naartoe? Wat is One Stop Shore? Wat is a Total Workforce Solution? Oftewel, wij noemen het Blended Solution. One Stop Shopping gaat het verschil maken. Ik kan me voorstellen, ik ben er even doorheen gevlogen. Ik moet ook zeggen dat het altijd een bijzondere manier is van presenteren, een webinar. Ik kan jullie gezichten niet zien, maar er is nu tijd om vragen te stellen. Dus ik ben beschikbaar om het een en ander voor jullie te beantwoorden. Prima, dankjewel Maurice. Nou, voor iedereen die zit te luisteren, jullie kunnen dus bovenin, zie je een oranje pijltje, je vragen stellen. En dan gaan wij ze zien en dan kunnen we ze eventjes behandelen. Ik ga er eventjes doorheen kijken. Ja, wat mij opvalt, Maurice, je zegt van werken met veel meer content, enorm belangrijk om het juiste talent aan je te verbinden. Toch kan ik me ook voorstellen dat een tijdsintensieve bezigheid is. Voor recruitment bij vast kan ik me nog iets bij voorstellen. Maar hoe kijk je daar tegenaan als je het hebt over de inhuurkant? Wat vaak toch wat sneller moet en wat vluchtiger ook is. Nee, dat klopt. Nou,
Aan de inhuurkant, dus de flexibele workforce, is toch content net zo belangrijk als voor vaste rollen. Omdat ook aan de flexibele kant jij wil dat mensen binnen je organisatie komen die zich geïdentificeerd voelen met jouw organisatie. Zeker ook in het kader van opbouwen van talentpools. Dus aan de flexibele kant zullen wij niet een gamification direct inzetten, maar dan kun je meer denken aan vooral het bouwen van platforms waarin content gedeeld wordt over deze organisatie. Er zijn allerlei middelen voor, via LinkedIn, via microsites, waarin wij mensen meenemen in wat er gebeurt binnen die organisatie. Wat voor ontwikkelingen zijn er? YouTube-filmpjes. Want uiteindelijk staat het talent, ofwel de kandidaat, centraal. En ook die flexibele werkkracht, hè, of dat nou een uitzendkracht is, of een detachant, of een zzp'er, is ook een onderdeel gewoon van je organisatie. En jij vindt het ook belangrijk dat hij of zij zich verbonden voelt met jouw organisatie. Dus door middel van het delen van zoveel mogelijk organisatie en deze mensen ook op het moment dat ze werkzaam zijn binnen je organisatie, te voorzien van informatie. Dus wat doen wij als organisatie? Wat vinden wij belangrijk? Wat zijn onze waarden? Waar staan wij voor als organisatie? Om dat toch over de bühne te brengen. En wij doen dat vanuit HACE, omdat wij een integraal, holistisch ingerichte recruitment, een HR-organisatie zijn, kunnen wij dat vanuit een Center of Excellence, bijvoorbeeld in Amsterdam, hebben wij zo'n 7 online marketeers zitten, die continu voor onze klanten dit soort zaken oppakken. En even voor de duidelijkheid, heb je het dan over proces of de periode voordat die verschillende typen van flexwerkers aan de slag zijn? Of heb je het dan over op het moment dat ze in de opdracht zitten? Beide. Maar vooral bij flex zie je dat dat tijdens de opdracht is, Hugo-Jan. Ja. Ja. Op zich wil je ze dan gaan volgen, hè? Dus ze gaan de organisatie weer verlaten. Dan zijn deze gegevens van de kandidaat bekend. Dus dan wordt deze kandidaat wel blijvend geïnformeerd over de ontwikkelingen binnen de organisatie waar hij of zij werkzaam is geweest. Ja. Ik zie hier nog een vraag van een van de deelnemers. Het kwam in de vorige presentatie ook al even te sprake. Het groeiende invloed van agile, de manier van werken van agile. Waarbij teams zelf in de lead zijn, zelf ook invloed willen hebben over welke kandidaten er binnen het team komen. Hoe kijken jullie daar tegenaan? Nou, dat is eigenlijk precies dat sluit eigenlijk helemaal aan op deze presentatie, de Blended Solutions. Ja, dit is absoluut wat wij herkennen, ook in de technology en binnen IT. Dat steeds meer dus de kandidaat centraal staat en de business in the lead wil zijn over wat er wie en waar instroomt. Blended solutions, oftewel total workforce, ondersteunt alleen maar steeds meer het agile werven. Ja, maar heb je het gevoel dat je wel tempo bij kan houden? Ik kan me nog een verhaal vorig jaar herinneren van iemand die ook echt in de business zei en die zei van ja, wij maken sprints. Maar HR die sukkelt daar achteraan, om het een beetje plat aan te zetten. Ja, we zijn er lerende in. Maar ja, dat klopt, we zijn lerende daarin. Daarom is het heel essentieel om talentpools te gaan bouwen, waarin deze business direct contact heeft om deze kandidaten zelf te kunnen werken. Dus daarin heb jij als Blended Desk een faciliterende rol, waarin zij, en daarin ondersteunt technologie, om dan dat zij rechtstreeks met deze kandidaten kunnen schakelen. En waarin je dus de schakel van HR in zoverre in dit proces eruit knipt. En dat zij rechtstreeks, lean en mean, via eigen pools, deze mensen direct uit de markt kunnen halen. Maar, omdat dit gesloten talentpools zijn deze mensen dus wel van tevoren gescreend. Is het een kwalitatieve pool en faciliteert de desk daarin dat ze compliant zijn en daardoor kan er gewoon snel geschakeld worden. Ja. Zie je het ook echt als een fase na een centralisatie? Ik bedoel, moet je eerst wat dat betreft de boel op orde hebben binnen een organisatie voordat je deze stap kan maken? Absoluut, Hugo-Jan.
Kijk, we hebben een 12-tal programma's. En wat ik net al aangaf, is er zijn nu 2 programma's. Eén zijn we te implementeren, één is nu live, waar we zo'n blended solution hebben. En de reden dat we daar dit nu kunnen opvoeren, is dat het relatief middelgrote organisaties zijn die in een global spectrum opereren, waarin heel veel support is en directe lijnen is vanuit het senior management. Maar als we kijken naar de grotere corporates in Nederland, zien we toch nog wel dat er heel veel water door de zee moet om hier te komen. En zullen we dit step by step, zijn we dat nu aan het benaderen om tot zo'n blended solution te komen. Ja, zie je het voor alle organisaties als de toekomst of is het een soort bepaald type organisatie waarbij dit wat beter zou passen dan andere organisaties? Ja, dat is een hele goede vraag, want ja, ik heb ook geen glazen bol. Hè. We zien allerlei trends in de markt. Ik heb het hier niet benoemd in de presentatie, maar ik denk Pieter hier vooraf wel. We hebben het over de gig economy, hè, waarin we van project naar project gaan. Ja, op zich zou dat eigenlijk, op het moment dat we daar steeds verder naartoe groeien als arbeidsmarkt, ook in Nederland, zou het voor allerlei organisaties ook kunnen gaan gelden. Dus bijvoorbeeld wat ik net aangaf, bijvoorbeeld de bouw. We zijn ook in gesprek met verschillende grote bouwbedrijven, waarin je ook hoort dat zij tegen zaken aanlopen, hoe zij grip gaan krijgen op die steeds verder flexibilisering van hun onderkant van hun projecten. Dus, de praktijk wijst uit dat, zoals ik het nu zie, op korte termijn, dus de komende 1,5 jaar, en dat is denk ik toch wel een beetje, zover kan je wellicht maximaal vooruitkijken, zie ik dit vooral nu gebeuren concreet binnen organisaties binnen de technologie sector. Dus zoals ik net aangaf, wij zien vooral de vraag ontstaan binnen Brainport Nederland, waarin nu serieus gekeken wordt om dit soort aspecten in te gaan richten. Oké, interessant. Nou, ik denk dat we een beetje naar de afronding kunnen gaan. Ik zie geen actuele vragen nu meer. Dus ik ga de presentatie naar de afronding toe brengen. Erg interessant. Ik vanochtend, voor wie dat niet geluisterd heeft, Pieter Wiegen vertelde dat wereldwijd maar liefst 60% van de organisaties nadenkt over het meer integreren van vaste flex. Volgens mij zei hij in het tussenzinnetje er ook nog bij van, ja, echt in de praktijk gebeurt dat toch nog maar heel weinig. Nou, leuk om in jullie presentatie in ieder geval 2 praktijkvoorbeelden te zien dat het wel degelijk ook kan. En ik denk dat we met z'n allen wel stappen en weten dat dit de toekomst zou kunnen zijn voor een deel van de organisaties. Nogmaals, Maurice, heel erg bedankt voor je presentatie. Dankjewel. Ik ga even terughalen. Je bent hier in het scherm in ieder geval nog even te zien wat wij nog vanmiddag in het petto hebben staan. Nogmaals, als je nog mee wilt doen aan deze webinars, die heb je niet ingeschreven, ga dan nu naar de website van werfn.nl/webinarweek en dan kan je je alsnog aanmelden. Morgen staat alles in het teken van mobiliteit. Donderdag hebben we een hele dag over HR en flex. Er komen ook een aantal juridische zaken naar voren, maar ook wat meer strategisch HR aspecten. En vrijdag alles rond data en technologie. Oké, tot ziens.